Honderden zonnepanelen binnen geïnstalleerd op het dak van het wetenschapsgebouw. Een van de ingrepen om het pand zo goed als energie-neutraal te maken. En dat wie je must, zei de diegraaf. Als je kijkt naar wat voor problemen we hebben met het klimaat en als je kijkt naar de verklaring van Parijs dat we allemaal wat aan energiebesparing moeten doen, nou, dan vind ik dat bij uitstek het wetenschap wel het goede voorbeeld moet geven. Het gebouw maakt niet alleen goed wezen voor het milieu, maar ook voor de werknemers. Een flinke verbouwing. Eén ding valt bot op, al het glas. Als je nou ons wetenschap rieden, dan juist iedereen aan het werk, dan gebeurt wat, dat is dynamiek. Architect Arne Doornbos had het ontwerp maken voor het nieuwe pand. Tegen de romtes ben er haast net meer te vinden. En daarmee zei de wetenschap, wij zijn bij elkaar. Wij zijn net het wetenschap, nee, met z'n allen hebben we zorg voor het wetter hier in Friesland. En als je dan je zorgen, de dijkgraaf heeft vroeger in zijn eigen kamer. En dan moest het omklappen, erger nog, dan moest een afspraak maken. En nou, als er niks doet, je kan gewoon naar binnen rennen. Je zult me zitten, je gaat helemaal mee in hetzelfde concept. En wat aardig is, als het er net is, dan kan een oor extra room te broeken. Dus zelfs zienplak is een flexplak? Ja, flexplak is het ding. Alles is door iedereen te broeken. Ik noem dit altijd mijn aquarium, ja. Mijn aquarium bevat hartstikke goed. Ik zie veel meer mensen, ik ontmoet veel meer mensen. Dus het is echt een wonderbaarlijke metamorfose die hier heeft plaatsgevonden. Op deze opknapbeurt zit een behoorlijk prijskaartje, 9,1 miljoen euro. Van die 9 miljoen is ongeveer 3 miljoen wat wij uitgeven aan het energie-neutraal te maken, dit gebouw. Dat betaalt zich door die mindere energiekosten in 20 jaar terug. En de rest, de bouwtechnische veranderingen, die worden betaald vanuit de vermindering van huur die we eigenlijk, we hoeven geen huur meer te betalen voor de andere gebouwen. Is er dan niet mis met zo'n hypermodern glazen werkplak? Nou, misschien één denkje. Dit leidt even af. In de eerste week heb je toch de neiging om even te kijken wie loopt er nu voorbij. Nou, dat went heel snel en na een paar weken doe je dat niet meer.